Goedemiddag, allemaal. Dit is Genovient, Obiama Genovient. De programma Akon van Awisani gaat vandaag niet door wegens mijn ogen. Operatie dat ik pas heb gedaan op donderdag en het is heel goed gegaan. Maar wegens mijn ogen is nog steeds in een healing proces. Het is rood met bloed en het doet een beetje pijn, maar alles gaat goed. Maar want ik brada sisa programma Akon van Awisani en ik wil het Bikasi operatie sa doen aan mijn rechteroog, dus naar laatste oog. En alles aan go sweetie en ik zoek pardon voor de situatie dat hij dat met nog kan. Het programma Cover Awisani, maar we zijn volgende week, ik ben volgende week wel terug met het programma Cover Awisani. Dus maar samen bel sa semboskopu Jimmy sorry dat me bij mijn telefoon en dan me maar teka telefoon et voor kudera nganu angale boskopu angale sansa wa aksimi. Maar zodra ik kom beter misal takangono nangala de speaking nanga saka fasiera. En we op een sweet day, een sweet bakana. En we gaan go look at the video. Ik kom voor Awisani samen bij produce de wiki sampasa. En a radio station me we kan go out na de focus aan de abda petapa station. En we kan go tapa website Akon van Awisani. Dat na website voor me to pe u kan see de video dat petu. Berarti sa op een sweet day en me barodi. Ze zullen willen spreken graag naar de capaciteit met de bakatra wiki zonde naar het programma Akon van Awisani. We op een sweetie bakana wanneer die wat maakt ja.